Op een mini-camping op een Gediek slacht de Huddewienbod ta. Tinten en caravans worden vernield. Een van de caravans is 30 meter tot de lucht slingeren. De beide vakantiegangers uit Venlo raad zich verwoenen. Ze binnen naar het ziekenhuis in Drachten gebracht. De caravan is over hun heen gegaan, gerold. En ze zijn daarna strompelend naar het toiletgebouw gegaan en daar had hij dus een gebroken enkel. We hebben het niet zien aankomen dat het zo'n windhoos zou zijn. Het is een gedeelte van de camping wat de ravage is. En de andere helft heeft eigenlijk helemaal niks. Dus dat is ook zo heel vreemd. Op het stuit van de Huddewiensteden winnen 8 plekken op de camping bezet. De campinggasten Romme Joert alles weer op. We zijn alles een beetje aan het drogen en zo goed mogelijk. En dan gooien we het in de auto en dan is het einde vakantie. Ja, want jullie hebben het wel gehad. Ja, de tent is stuk. We kunnen niet meer. Ja. Ja, en de voortent die klapt als eerst allemaal dubbel. Dus ik stond hier met dit ding in mijn handen. Ja, en toen ging hij dwars op het plafond en toen kwam het als kaarthuis allemaal naar beneden. We hadden echt geen idee wat er aan de hand was. We wisten alleen dat we heel snel weg moesten komen hier. Ja, ik ben niet snel bang, maar ik dacht wel dat het dit keer echt fout zou gaan, ja. Ja. Het neetwaar loopt vanuit de Iselmarus-provincie. Op het spoor tussen Wolvergeen en het Jereveen, maar ik kom Mildaam en Nijwanne hinnen, waar je Bjemmen om. Dan komt de Huddewien op Stelaan in. Een soort dwarpen ben getroffen. En als je zag hier op elkaar, dan kan ik zien dat Lippenhuizen dat ik zo'n beetje midden in zitten heb. Gediek had toch nog een stukje mee gekregen. Oertrop die had ik volop in zitten. Een stukje Frieske Pjelden. Hemmer ik net vierten. Nou, dus wat al betreft hebben we toch een aantal plakken die behoorlijk rekken binnen. Mooi man in macht binnen de gemeente en de brandwacht. Vannacht en Joterdaai dwaalt om de ski op te romjen. 100 bjemmen liggen op de Diek en op Hoezen. We zaten in de jacuzzi en mijn man zegt, er komt een windhoos aan. En je zag het ook wel, die zwarte kanten en er zat zo'n witte veer in de midden. Toen zei ik, het zal wel. We hebben de stoelen ingeklapt. Nou, niet dat het geholpen heeft, want ze vlogen in de rondte. En er stond eigenlijk niks meer op zijn plek. En we hebben ook zo'n hele grote boom naast huis. Nou, al die takken gingen naar één kant. Maar het was ook zo weer voorbij. Hè? Dus in een paar minuten tijd krijg je zo'n natuurramp, laat ik het zo maar zeggen.